Houden jullie ook zoveel van slaapfeestjes? Nou, wij houden heel erg veel van slaapfeestjes. En dan gaan jullie een paar tips geven wat je zoal op slaapfeestjes kunt doen. En wat wij altijd doen op slaapfeestjes. En we gaan jullie een paar van onze favoriete pyjama's laten zien. Deze is echt superleuk en lekker zacht en wollig als je het koud hebt. Ja, of deze. Ja, of deze. Ja, of deze, die is ook superleuk. Ja, of deze, die is ook leuk. Ja, maar die hadden we toch net gehad? Oh ja. Nou, andere. Ja, wat dacht je van deze? Andere. Wat wij altijd als eerste doen is dat we elkaar gaan opmaken. Ja, maar wat we eerst doen is je kan bijvoorbeeld dan een maskertje opdoen. Maar dat hebben wij al gedaan. Dus wij gaan nu verder met elkaar op te maken. En ik ga beginnen met jouw ogen, Milene. Hartstikke mooi. Nou, en dan komt de finishing touch nog. En dat is natuurlijk de lipgloss. Maar deze. Die doe ik zelf ook altijd op. Zo. Helemaal mooi. Nou, andere. Andere. Nou, wat wij altijd doen als we een pyjama party hebben, is we gaan eigenlijk altijd nagels lakken. En dan wat een beetje bij ons pyjama past. Dus ik neem dan nu de kleur een beetje oranje-roze. Nou, dan heb je donkerroze. Andere. En je kan een leuke film kijken. Andere. Wat je natuurlijk ook kan doen, is met z'n allen gewoon gezellig een leuk spelletje doen. Ik heb trouwens ook nog een ander leuk spel. Nou, het heet Pick Up 52. Doe je mee? Ja hoor. Ja? Oké. Okay. Doe de groetie. Andere. Wat ook een superleuk spelletje is, is dat je blind dingen gaat proeven. Zie je niks? Nee. Hoeveel vingers steek ik op? 15. Oké. Engels erop? Ja. Ontbijtkoek. Ja. Andere. Ja, en als je nou heel erg moe bent aan het einde van het feestje en je wil gaan slapen, maar je vriendinnen die willen dan nog gaan kletsen, of ja, ze snurken gewoon heel hard, dan kan je gewoon je slaapmasker opzetten en je oordopjes in doen. Die heb jij toch, Ro? Ja. En als je die dan in hebt gedaan, dan hoor je gewoon helemaal niks meer. Toch, Ro? Zeg je wat? Hè? Andere. En wat natuurlijk ook nooit mag ontbreken is een kunstgewerkt! Roze zei iets.